terug. Daar. Hier, kom hier. Terug. Hayam, Nee? dat kan niet. Stukje naar mij. Hij zit heel mooi doodstil. Kijk dan. Oh ja, nou zit hij. Nou heb ik hem wel. Ja. Nou kijk, zie je? Zie je hem? Hayam. Ja. Och, kijk nou die checker. Oh, schattig. Hij loopt er gewoon over het ijs. Ja. Hij Straks ga ik er doorheen. Een konijn is aan het schaatsen. Kijk dan. Ja, ik heb hem. Wat goed. Ik heb hem nog steeds. Kan hij niet meer terug? Oh, die komt wel goed. Nee. Gooi. Dan kan je niet terug van een eilandje gaan gooien, maar dat was na het weekend, dus zou je dat weten? Ja, dat zal Ik toch kan hem wel. even een berichtje sturen. Na het weekend moet je van het eilandje af. Hij zal Dan toch ook kom je niet meer terug. zal toch ook wel Erwin Kool luisteren? Dat verstuif je. Mhm.